Vandaag breng ik een bezoek aan Overstwijn in Voerendaal. Ik spreek met Ruud, die mij vertelt wat de nieuwste zomerwijn is. En hij vertelt mij wat zij nog meer doen dan alleen wijn maken. Zo maken ze gepersonaliseerde etiketten. Wat eigenlijk hier het bijzondere aan is, vandaar ook dat we dit palet eigenlijk neer hebben gezet, is dat wij ook wijnen kunnen maken, echt speciaal voor klanten. En een van de samenwerkingen wat wij zelf erg leuk vinden is de samenwerking met Hanzedranken. Dit etiket, dat was van het eerste jaar, ook de naam genoemd Osseoverst. Dus dat is ook echt samen van onze Overst. En die is gemaakt door Thijs Aert. Dat is een kunstenaar, die heeft het etiket gemaakt, echt met hele leuke, charmante vrouwen die een glas wijn drinken. En daar hebben we hele leuke reacties op. En wat we eigenlijk in het vervolg doen, is dat we elk jaar een Limburgse kunstenaar kiezen die een wijnetiket maakt voor onze Overst. En die brengen we samen met Hanzedranken ook op de markt. We zijn nu bezig, maar daar zit nog een geheimhouding op. We zijn nu met het nieuwe etiket bezig. Dat wordt op dit moment geschilderd. En dat is iets wat eigenlijk, denk ik, wel echt past bij deze tijd. Het handgebaar van samen proberen we toch deze moeilijke tijd door te komen. En dat we ook samen de horeca proberen te steunen, want die hebben het echt nodig. En Oostsoleil, de naam zegt het al, dat is zomer, zon, route soleil. Dus ja, geniet in ieder geval van het mooie weer wat er nu aan zit te komen. En deze wijn hebben we eigenlijk speciaal gemaakt dat je in de zomer of lekker als je op het terras zit of buiten in de tuin zit te genieten van een heerlijke fruitige, frisse wijn. Ja, het is een wijn die gemaakt is van 3 druivensoorten, waarin de Müller-Thurgau en de Auxerrois dominant zijn. En daar zit een heel klein beetje Pinot Gris in. En Pinot Gris zorgt voor wat volheid aan de achterkant van de wijn, maar juist dat fruitige en het bloemige van de Müller-Thurgau, dat maakt hem eigenlijk dat het echt een lekkere zomerwijn is.